In deze film wat aandacht voor tekst bij je foto's. Je kunt in Snapseed in bepaalde mate ook tekst bij je foto's toevoegen. En dat vind je door hier te tappen op het potloodje en dan onderin te kiezen voor tekst. En je krijgt standaard een voorbeeld van de tekst die je zou kunnen maken. Om te beginnen heb je tal van verschillende stijlen. Laat ik dat eerst eens even doen. Je hebt gewoon een hele berg aan voorinstellingen. Gewoon van platte tekst tot aan leuke riedeltjes eromheen. Of aan het einde gewoon tekstballonnen. En ik ga in dit geval voor, ik noem maar wat, dit. Deze tekst die wil ik in de rechterbovenhoek gaan plaatsen. En dat doe je heel eenvoudig door met twee vingers de tekst op te pakken. En hem naar die hoek te slepen. Haal je, je vingers dichter bij elkaar, dan wordt de tekst kleiner. En haal je ze verder uit elkaar, dan wordt de tekst ook groter. En als je die vingers gaat roteren, kun je je tekst ook nog draaien. En rondom het midden blijft hij dan gewoon, ja, snapt hij daar even tegenaan. En ik ga de tekst gewoon wijzigen door erop te tikken. En ik voer de naam van het model in. En druk eenvoudig op OK. Nou, ik verplaats hem nog ietsjes meer. En ik wil hem eigenlijk een andere kleur geven. Dit wit, dit springt natuurlijk uit de foto. En dat is ook niet helemaal de bedoeling. Dus ik tik gewoon op kleur. En je kunt door de kleuren lopen. Net zolang totdat je iets tegenkomt wat je bevalt. Ik weet niet of. Nou, dit is, dit is het ook niet. Deze is wel aardig. En ik maak hem een klein beetje transparanter. Dan pas ik het kleurtje nog iets aan naar iets bruiner. Zo bevalt het me beter. En eventueel kun je hem nog inverteren. Dus dat je eigenlijk een soort masker krijgt in plaats van letters. Kan soms ook gewoon een leuk effect geven. En in dit geval ben ik eigenlijk gewoon klaar. Het is zo kinderlijk eenvoudig om gewoon letters toe te voegen. Je drukt hieronder op het vinkje en ze worden toegepast op je foto. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken tot de volgende keer en doei, doei.